We hebben helaas best al veel familieleden weg moeten brengen. Ooms en tantes op wat jongere leeftijd. Maar ook mijn eigen vriendinnen, die heb ik weg moeten brengen. En dat is eigenlijk de oorzaak geweest waarom dat ik toch de uitvaart in ben gegaan. Hetgene wat mij bij de allerlaatste uitvaart zo gestuurd heeft, is het feit dat mijn vriendin toen had afgesproken. Zus en zo gaan we de uitvaart doen en in het eindonderdeel hebben ze nog urbans lotte vervullen. Dus toen had ik het mot anders. Het kan niet anders, het mot anders. Op dat moment dat ik in de aula bezig ben, ben ik met één ding bezig. Dit wat hier nu gebeurt, dat mot perfect gewoon tot op het laatste detail. En als dat niet is, dan heb ik gewoon een onvoldoende gevoel. En dat wil ik niet. Als ik met een overledene alleen ben, vertel ik ook wat ik aan het doen ben. Ik blijf gewoon continu zeggen, nou ga ik de bloemen voor graag zetten. We zetten nog een beetje de kist anders neer. Ik zeg mij, de centen die maken dat het hem helemaal niet doet. Maar als iemand zegt van, nou zo, zou je mam of onze pap het gewild hebben. Nou dan denk ik, yes, dan hebben we het goed gedaan.